Goeie. Hoi. We hebben hier met wanden. Ja, maar ik het toch. Zonnepaneel nemen, skiermaatje. Maat je zonnepaneel, maat je die extra maatje. Nou, dat zeggen ze dat het wel kind op zich. Dus en we zijn maar de dakgoten. Dus we pakken ze mooi. Vind je het goed dat wij even een beetje dichterbij komen? Ja, dat wel. Nou, als je de grap hier dat we zijn ding kregen, hè? En dan maak ik een keer broeken. Dus, en die panelen zitten er zo hier op. En die binnen nooit keer maken, dus stof eraf, poetsen. En ben je het Joost zonnepaneel? Of? Ja, dat ben ik in de paneel. Ja. 6 jaar gasloos. En waar zit je boven onder de ladder? Ik ben de zoon, Dennis Dennis. Vellinga. Hoi. En jouw zoon die komt even assisteren? Of Ik haal hem op, ik zei, kun je me helpen met de dakgoten, want het is mooi waar. En toen zei hij, we gaan ook met de panelen bezig. Nou, dan ben ik natuurlijk wel met het tiergebied mooi. Want ik doe het net meer. En hoe smarig winnen ze die paneel? Net zo heel erg, denk ik. Maar Dennis, hoe smaak vind je ze? Nou, er zit allemaal groene aanslag van de bomen op. Ja. Dus die poetsen we er nu een beetje af. En het Ja, mooie dat is dat jij zo'n stok hebt met zo'n borstel erop. Dus ik dacht, als we dan de dakgoten doen, dan doen we ook gelijk de zonnepaneel nemen. En kunnen zonnepaneel, kunnen die wel oer een goede poetsbeurt? Ja, jawel, doe ik wel. Ja, Kan wel. voorzichtig. Het is zo dat ze thuis net meer doorgaan. Nee. Hou op. Ja, dan hebben we een probleem. Nee, dat kan net gebeuren. Het zou het wezen dat thuis niet ropt och nog hele beschermlager op. Ja, nee, dat is net zo. Nee. Je mag wel een beetje onderzoek dienen. Of, Ja, gaat wel vaker doen.